Het nieuw schooljaar 2020-2021 start op 1 oktober. Circa 144.000 leerlingen zullen naar school gaan, maar dan wel op een andere manier dan de voorgaande jaren gebruikelijk was. Dit gaf onderwijsminister Marie Leevens vanmorgen aan tijdens een persconferentie. De klassen worden op elk onderwijsniveau kleiner, legt Leevens uit. Vanwege de COVID-19-pandemie zullen minder kinderen in een lokaal worden geplaatst. Klassen die 48 kinderen hebben, en die heb ik gewoon gezien, die zouden sowieso gesplitst worden door mij, COVID of geen COVID. Maar wanneer je ze splitst en je gaat ervan uit dat je vanaf nu maar 24 kinderen in een klas wil hebben, dan betekent het onder deze omstandigheid dat je maar 10 om 10 kan hebben. En uiteindelijk ga je moeten kijken wat je met die 2 doet. In grote klassen kunnen we misschien 11 hebben. Er is een klein beetje creativiteit, want je hebt verschillende maten lokalen. Maar 1 leerkracht die een klas heeft op dit moment van 30, die zal 3 keer 10 leerlingen hebben. Die mag niet alle 30 in 1 keer op school hebben, die zal 3 keer 10 leerlingen hebben. De bewindsvrouw legt verder uit dat de scholen worden schoongemaakt in de grote vakantie. Daarnaast zijn er aanvullende hygiënische voorzieningen getroffen om ervoor te zorgen dat iedereen zijn handen kan ontsmetten of wassen. Inclusief de sanitaire voorzieningen. En hebben we de wasbakken weer in orde gemaakt. Er zijn kranen, er is stromend water. En vragen wij de kinderen om een klein flesje zeep mee te nemen naar school. Heel klein beetje zeep. Zodat zij hun handen goed kunnen wassen op school. Op het schoolerf en in de klas is mond- en neusbedekking verplicht voor alle leerkrachten, al het ondersteunend personeel en kinderen vanaf 6 jaar. Met name, dat betekent de kinderen van de kleuterschool hebben geen kapjes op, maar die van de lagere school dus wel. Van iedereen die het schooltrein opkomt, worden de handen gereinigd en wordt de temperatuur opgemeten. Minister Marie Leevens van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. Zij sprak vanmorgen over de start van het nieuwe schooljaar 2020-2021, die anders zal verlopen dan de voorgaande jaren.